Waarom is het zo lastig om goede videotestimonials te krijgen? Nou, heel veel ondernemers zijn bang om hun klant om een testimonial te vragen, omdat ze dan denken dat ze verkoperig overkomen. En als ze al een testimonial krijgen, is die meestal van matige kwaliteit. Het gaat meestal over het proces. Maar dat is totaal niet interessant voor potentiële klanten. En als je goed bent in sales, dan weet je dat het niet het proces is dat verkoopt, maar het eindresultaat. Maar goed, ervaring leert dat klanten heel graag een testimonial willen geven. Vooral als hun resultaten boven verwachting zijn. Nou, hoe pak je dat nou goed aan? Ik wil je daar een paar ideeën over geven. Allereerst vraag klanten waar je er meer van wilt om een videotestimonial te geven. En zorg dat ze op hun gemak zijn. Want de meeste mensen die bevriezen voor een camera. En dat is heel ongemakkelijk om naar te kijken. En dan komt de boodschap ook helemaal niet meer over. En dat is niet wat je wil. Dus film je klanten in hun eigen vertrouwde omgeving. Dus daar waar ze zich op hun gemak voelen. En nog belangrijker, stel de juiste vragen. Waardoor de transformatie duidelijk wordt. Dus hoe was je situatie eerst en hoe is je situatie nu? Nou, het is in deze tijd echt onmisbaar om converterende videotestimonials te hebben, waarin jouw klanten jou gaan verkopen. Want het verkort je verkoopproces en potentiële klanten die kunnen al het voorwerk al doen door de ervaringen van eerdere klanten te bekijken voordat ze met jou in gesprek gaan. Nou, ik zeg er gelijk bij, het is wel kostbare marketing. Het kost veel, maar het levert veel meer op. Jaar in, jaar uit. Nou, stuur me vooral een bericht als je het interessant vindt om wat ideeën te krijgen om je testimonials naar een hoger niveau te brengen. Zo komt je bedrijf komend jaar ook weer op een niveau hoger.